aarde en het milieu hebben de afgelopen jaren vele veranderingen ondergaan. Ook in Suriname zijn deze wijzigingen te merken. Verandering van het klimaat is een van de vele gevolgen die direct te merken is. In dit kader organiseert de studentencommissie van de studierichting Milieuwetenschappen van de universiteit een Earth Day Celebration aanstaande zaterdag. Commissielid Leandro Mangar benadrukt dat het belangrijk is dat de gemeenschap weet hoe de wereld om ons heen verandert. Het is daarom de moeite waard dat Surinamers deelnemen aan de discussieronde van deze dag, zegt hij. Een dag waarbij we aandacht moeten besteden aan de problematiek binnen de gemeenschap. Omdat wij allemaal deel uitmaken van de gemeenschap. En het is heel belangrijk dat wij zo'n belangrijke dag niet voorbij laten gaan zonder iets te laten merken. Vooral hoe wij van de studierichting Milieuwetenschappen zijn, is het heel belangrijk dat wij een nadruk hierop leggen. Als eerste willen we eigenlijk de mensen bewust maken van het feit dat de natuur heel erg belangrijk is en dat we niet zo laks ermee om moeten gaan. Want we merken dat, vooral in Suriname, dat we het meest focussen op de goudsector. En dat moet eigenlijk al veranderen. We moeten eigenlijk nu andere mogelijkheden kiezen, omdat we niet meer moeten focussen op het vernietigen van de natuur. Want vooral in deze tijd global warming. En als wij dan ook blijven focussen op de goudsector, dan komen er heel wat andere gevolgen met heel wat andere dingen gebeuren. En wij zijn een van de weinige landen die nog zoveel bos hebben en die als het ware de longen van de gehele aarde zijn. Dr. Max Huisden benadrukt dat deze dag uitermate geschikt is om stil te staan bij het milieu in de wereld. Op de avond van Earth Day Celebration, georganiseerd door de milieuwetenschappen studenten van de Anton de Kamp Universiteit, zal ik niet alleen focussen op actuele problemen zoals climate change, maar momenteel zijn er actuele problemen die veel groter zijn dan dat. En dan praat ik in termen van een dreigende nucleaire oorlog. Als u de internationale berichten volgt, dan zal u zien dat er een nuclear standoff is in met name rondom Noord-Korea en de internationale problematiek daaromheen. Niet alleen, maar als je ook kijkt van wat gebeurt er in Syrië. Ja? Dus dat zijn eigenlijk onderwerpen die aan de orde zullen komen op deze avond. Ik kan van de gelegenheid gebruik maken om u misschien ook uit te nodigen op de avond. Want het is de bedoeling dat ik niet alleen de onderwerpen presenteer, maar dat er ook een levendige discussie op gang zal komen van waar staat Suriname binnen het geheel? Wat zijn de gevolgen voor ons als volk? Maar ook, wat zijn de gevolgen voor de aarde? Want als we praten over een nucleaire oorlog, dan praten we niet over gevolgen voor een bepaald gebied. Het zal een internationale ramp zijn. En hoe gaan we ermee om? Dat is belangrijk. Dat was dokter Max Huisden van de Anton de Kom Universiteit. Hij is zaterdag tijdens de speciale Earth Day Celebration ook een van de sprekers. De studentencommissie van studierichting Milieuwetenschappen van onze universiteit wil met deze dag aandacht vragen voor de problemen die door menselijk handelen gecreëerd worden voor de aarde.